stepped right into the conversation. Maar ik stapte net daarin. They were saying that there's two political parties. En er werd gezegd, oh ja, er zijn 2 politieke And partijen. then someone said there's 3. En iemand zei, nee, er zijn 3. No, there's only 2 ideas. En nee, er zijn alleen 2. Whoever's in the middle is a fence straddler. En wie dan ook in het midden is, die is een... A fence straddler, in the middle. Die in het midden is, die... See, on a fence, there's a fence, right? Oh ja. If I got one leg over here, Ja, and one leg over here, I haven't made a choice. Diegene die in het midden staat, die staat op een hek. Let me give you a better example. Nou, ik ga je een beter voorbeeld geven. If I'm walking down the street, Als ik wandel op de straat, trust me when I tell you this. en vertrouw me wanneer ik dit zeg. I'm not walking down the middle. Ik wandel niet in het midden. I'm going to reduce my chances. Ik ga mijn kansen verminderen. Because if I walk down the middle, Want als ik in het midden I got a wandel, chance to get hit by both sides. dan heb ik een kans om geraakt te worden van beide kanten. Yes, sir. But if I choose a side, Maar als ik een kant kies, oh, y'all didn't hear me. die horen mij niet. So I made a decision 42 years ago. Dus ik heb een beslissing And I gemaakt told the 42 person, jaar geleden. I never vote for that political party. En ik zeg tegen de Because persoon, they're for abortion. ik heb nog nooit, ik I stem don't nooit see op how die, this foot op die can get on partij, that side. want ze zijn voor They're for abortie. gay marriage. This foot can't get on that side. En mijn voet kan niet aan die kant komen. Therefore, your child can decide what they want to Ze be. zijn voor homohuwelijk. Ze willen beslissen wat jouw kind wil On this zijn. side. Wat hij wil zijn. Your Aan die kant. 3-year-old can decide to go to this bathroom or that side. Je 3-jarig kind kan beslissen I can't wat put ik my word. foot on that side. En ik kan mijn voet niet aan die kant zetten. Choose you this day. En kies deze dag jij. Who you gonna serve? Kies wie je wil dienen. Let me tell you something. But as for me Ik zal je iets and that zeggen. woman right there, Voor mij en met die vrouw daar. see, my other girls, they gone outside my house, but they still serving the Lord. En mijn andere meisjes, die zijn nog steeds uit huis, maar ze dienen nog steeds. See, we don't want to make these hard choices En zie je, we willen die harde keuzes niet maken. because Facebook has messed us up. Omdat Facebook ons in de war brengt. Y'all like to be liked. En jullie willen geliked worden. I wish they had. I Een absolutely duimpje hate hebben. it. You know, like En and hate. ik zou wel een like willen hebben en een haat. So we just love them likes. We houden van die likes. But if you love God, Maar als je van God houdt, you're going to be hated by the world. dan zal je door de wereld gehaat Oh, worden. I know I'm preaching better than y'all saying anything. En ik weet beter prediken dat jij daar zit. See, war is defined this way. Zie je, de oorlog wordt zo op deze manier beschreven. It's when one combatant Het is wanneer één strijder that's on that hill die aan de andere kant, aan één kant zit, is trying to force their will on this combatant die probeert hun wil op te dringen op de andere groep, on this hill. aan die kant. At the same time, while this combatant En terwijl tegelijkertijd die strijders, is trying to force its will die willen hun wil on this combatant. opdringen op die strijders. We're in a war with the culture, y'all. We zijn een oorlog van cultuur. They don't want you in the war. Ze willen je niet in de oorlog. They don't want to hear what the church has to say. Ze willen niet horen wat de kerk heeft te zeggen. In fact, they're trying to silence the church. En in feite willen ze de kerk stilmaken. Warriors don't use compromising tones. En oorlogvoerders die gebruiken, die sluiten geen compromissen. Like, I see good on both sides. En die praten niet zo dat ze zeggen, ik zie het goede aan beide kanten. No, I don't get into political things. I used to be a military officer. En nee, ik ga niet in het politieke, ik was in het leger. The politics are decided once we already pulled out our guns. En de politiek die besloot wanneer wij onze pistolen uittrokken. I'm telling our men, En ik vertel tegen mijn mannen. we killing all of them so we can see our wives later. En we doden hun allemaal zodat we onze vrouwen later That's kunnen the zien. deal. Dat is de zaak. If they surrender, good for them. Als ze overgeven, goed voor hun. But if not, they dead. Maar zo niet, zijn ze dood. There can't be no in between. Er kan geen middenweg zijn. A half dead soldier can kill you. Een halve dode soldaat kan jou doden. Y'all. I don't need to get no amen. I know what I know. Ik hoef geen amen te krijgen. Ik weet wat ik weet. Warriors are not trying to get along. Krijgers die proberen niet gewoon zomaar mee te komen, mee te They're lopen. not trying to make buddies with the guys on the other Ze hill. proberen geen vriendjes te maken met jongens aan de andere kant. We need somebody to say, get me in there. We hebben iemand nodig die zegt, hey, krijg me daar naar binnen. Fresh anointing. Fresh anointing. Living water. Levend water. We need some game changers in here. We hebben wat spelveranderaars nodig. We need somebody to say, coach, let me play. We hebben iemand nodig die zegt, hey,
coach laten spelen. We need champions. We hebben kampioenen nodig. You know, champions know that practice is not lost time. En kampioenen die weten dat oefening geen verloren tijd is. Champions learn to talk to themselves. En overwinnaars die weten tot zichzelf te praten. You know, when you're a champion, Wanneer je een kampioen bent. you know, Savanas used to play high level football, soccer. En Savanas die speelde hoog niveau I voetbal. guarantee you, En ik kan je garanderen. he was young as Miles, Hij was zo jong als Miles. playing in his head. En hij speelde in zijn hoofd. We in penalty kick time. Toen het penalty was. I'm the last kicker. Dan ben ik de laatste schopper. If I make this goal, Als ik dit doel haal. we win the World Cup. Maar dan winnen we de World Cup. He played it in his head. En hij bedacht dat in zijn 1,000 hoofd. times as a kid. 1000 keer als een kind. You do it at 12. En je doet het 12. You do it at 13. Je doet het 13. See, when you do it at 12, you just kind of roll it past the goalie. En wanneer je het doet op 12, dan ben je gewoon bezig met When you start schoppen. getting 12, 13, 14, and 15, Maar wanneer je 13, 14, 15 jaar wordt. and your legs get stronger, En je benen worden sterker. you start bending it past them. Dan begin je het nu met een boog te And schoppen. when you get a man's leg, Maar wanneer je een mannenbenen krijgt. you pick which one of the corners you're going to put it in. Dan begin je te kiezen welke hoek stop je die Because bal. at this point, you're precise now. Want op dit moment ben je nu precies. You practice this thing. En je begint dit te oefenen. And you know exactly how you're going to take this rascal out. En je weet precies hoe je deze tegenstander I'm uitschakelt. going to tell you something. En ik zal je iets vertellen. I hate to throw my wife under the bus, but I need to use her for an example. Ik haat het om een vrouw voor de bus te gooien. Maar ik moet daar even als een voorbeeld I gebruiken. married into an interesting family. Ik ben getrouwd in een interessante familie. And some interesting people. Het zijn wat interessante families. She got an uncle, a late uncle. He's dead now. Ze heeft een oom die al overleden is. I hate talking about the dearly lit party, but I got to talk about it. En ik haat het om over dat soort dingen te praten, maar ik moet dat doen. His name was Uncle Poe. En zijn naam was oom Paus. Now, Uncle Poe, En nu oom Paus. I tried my best to get him saved. En ik deed mijn best om hem gered te krijgen. But Uncle Poe had this thing going on. Maar oom Paus die had iets. He was a alcoholic, Hij was een alcoholist. but he taught me something. Maar hij leerde mij iets. Here's what he taught me. En dit is wat hij mij leerde. He was in a bar, Hij was een keer in een bar. and he ordered a drink. En hij bestelde een drankje. Big guy came up beside him and En een grote man kwam naast hem zitten. just took his drink and started drinking. En pakte gewoon zijn drank en begon te drinken. Oh, look there. En die keek naar. Asked me, bartender, give me nothing. Hij zegt tegen die barman, geef me nog een biertje. Geef me nog een drankje. Another one came. En een andere kwam. The man took that one. En die man die pakt dat drankje weer. Then Uncle Pope said, "You give me two." En die poop zei van, hey, weet je wat, geef me 2. He gave him one and he got the drink here. En hij gaf hem 2 en hij kon Uncle 1 kant Pope drinken. inside was just boiling. En onkel Poop van binnen was hij gewoon aan het borrelen. So he leaves the En dus bar. hij vertrekt van de bar. He goes home. Hij gaat naar huis. He comes and shuts all the curtains. Hij pakt en hij sluit alle gordijnen. Lets down all the windows. En laat alle ramen dicht. He locks the door. En hij sluit de deur. And he said, "Come on and take my drink now if you want to." En hij zegt, nee, kom dan als je nu wil. Pak nu mijn drank als je wil. Sometimes you gotta encourage yourself. Weet je, soms moet je jezelf bemoedigen. Sometimes you gotta make up in your mind, devil, you ain't taking nothing else from me. Soms moet je je gedachten opmaken, duivel, je neemt niks van me. Hey, you know, David said, I'm not just, y'all got dominoes here? En hebben we domino's hier, domino's pizza, yes. Yeah, you know that David was the first domino pizza boy, right? En je weet dat David de eerste domino's pizza Look at jongen the was. text, look at the text. Kijk naar de tekst. His father said, take bread En zijn vader zegt, neem brood and take Jesus. en neem de kaas mee. He was the first domino pizza boy. Hij was de eerste pizza jongen, domino pizza jongen. He said, I didn't come down here just to deliver pizza. Hij zegt, ik ben niet gewoon hier gekomen om pizza te I leveren. came down because Daddy told me to check on y'all. Maar
Pa heeft me gestuurd om jullie te And controleren. y'all don't seem to be doing well. En het lijkt me niet dat jullie iets goeds doen. And I just came up on this En situation. nu ben ik gekomen voor deze situatie. And the king heard what I said. En de koning heeft gehoord wat ik gezegd heb. I can't help because the king didn't hear faith out of your mouth. En ik kan het niet helpen dat de koning geen geloof heeft But he gehoord uit jouw heard mond. faith out of my mouth. Maar hij heeft geloof gehoord uit mijn mond. Look at verse 26. Kijk naar vers 26. Then David spoke to the men Toen sprak David who tot de stood man by him, saying, die bij hem stond en hij zei: what shall be done for the man who kills this Philistine wat zal er gedaan worden met een man die deze Filistijn doodt? and take away the reproach from Israel? En de schande wegnemen van Israël. For who is this uncircumcised Want wie Philistine, is nou deze onbesneden Filistijn? that he might deny the armies of God? Dat hij het leger van God bespot. And David was furious. En David was woest. He in essence he was saying, En in feite zei hij: why you guys got to get paid for this? waarom worden jullie nou hiervoor betaald? You know, why do you have to be paid to do what you're anointed to do? Waarom worden jullie betaald nou om waar je voor gezald bent om te doen? You know, soldiers don't get extra pay for doing their job. En weet je, soldaten krijgen geen extra betaling omdat ze hun baan doen. You know, the guy that killed Bin Laden? Hun werk doen. Weet je, die man die Bin Laden doodde? Yeah, he went in with SEAL Team 6. Hij ging met zijn team naar binnen. SEAL Team has about 20 guys in it, 25. En zijn team heeft ongeveer 20, 25 mannen. This particular group maybe had 30. En deze groep had misschien 30 mannen. One or two of them were marksmen, a sharpshooter. En één of twee mannen waren schepschutters. Matter of fact, if you talk to him and interview him now, En in feite, als je nu met ze praat, he would have probably gave up a month's pay to do the job. dan zou je waarschijnlijk... He would have gave up his pay to do the job. Hij zou zelf zijn loon geven om de baan te doen, het werk te doen. You don't need to pay a professional Je hoeft geen professional te betalen to do what he's anointed to do. om te doen waar hij voor gezalfd is te doen. David said, why are we paying? En David zei: hey, waarom betalen we nou? David understood something. David begreep iets. He said, is there not a cause? David zei: is er geen oorzaak? See, David understood covenant. En David begreep hier iets van verbond. You know, to be an effective warrior, Om een effectieve krijger te zijn, you got to understand your field manual. moet je begrijpen wat jouw je veldinstructies zijn. You got to understand your weapons of warfare. Je moet je wapens van je oorlog kennen. See, in spiritual warfare, we've got to understand the cause. Zie je, in een geestelijke oorlogvoering moeten wij de oorzaak begrijpen. Let me put it this way. Ik zal het op deze manier We brengen. got to understand not only our field manual, We moeten niet alleen onze veldinstructies but in begrijpen, the kingdom, the field manual is the covenant, maar in het koninkrijk is het veldinstructie is het verbond. the word of faith. Dat is het woord van geloof. See, mutual obligation best describes the covenant. Zie je, wederzijdse verplichting beschrijft het beste het verbond. There's a human covenant. Er is een menselijk verbond. There was a human covenant between David and Jonathan. En er is een verbond tussen David en Jonathan. There's a divine covenant. Er is een goddelijk verbond. This is God's covenant with us. En dit is Gods verbond met ons. And all covenants, En alle you verbonden, got to get this now. je moet dit gaan begrijpen. This is an important point. Dit is een belangrijk punt. All covenants Elk verbond, have an if and then component. die hebben een als, puntje, dan component. In other words, if this happens, Met andere woorden, als dit gebeurt, then this will happen. dan gebeurt er dit. See, David fully understand his covenant with God. Zie je, dus David begreep volledig zijn verbond met God. See, David understand if I show up, En David begreep dat als ik verschijn, then God will do what he does. dan zal God doen wat hij doet. David understood that. En David begreep dat. Let me tell you about the power of one. Ik zal je vertellen over de kracht van één. One person Eén persoon changed how prayer is dealt with school in the United States. die verandert hoe er omgegaan wordt met prayer, met gebed in de scholen en in de Verenigde Staten. When Wanda and I, Toen Wanda en ik, when Owen grew up in toen Jamaica, Oren opgroeide in Jamaica and his wife grew up in Jamaica, en zijn vrouw groeide op in Jamaica. every morning in the 60s we prayed at school. Elke morgen in de jaren 60 baden we op school. It wasn't no option, Het was geen optie, it was mandatory. het was verplicht.
Prayer's been out of school in America for years. En gebed was uit de scholen voor jaren. One person got it out. Eén persoon die kreeg het eruit. One person changed our ministry and launched it into nations. En één persoon die veranderde onze bediening en This stuurde het man in de walked natie. into our church 22 years ago. En deze man die wandelde in onze kerk In the 22 jaar midst geleden. of praise and worship. In het midden van lofprijs en I wasn't aanbidding. even there. Ik was niet eens daar. He fell on his knees Maar hij viel op zijn knieën. and he's been there ever since. En hij is daar geweest sinds toen. One person Eén persoon changed our parking lot ministry. die veranderde onze parkeerinstructies. He's out there, arguing with you. He's out there with the shirt and tie. He was like, hey, what kind of church is this? En hij bespreekt het met jou. Hij zegt, hey, wat voor kerk is dit? What y'all doing there? Hij zei, wat doen jullie daar nou? Can you raise your hands? Kunnen jullie je handen opheffen? He was asking all these questions. Hij stelde al die And vragen. Bobby said, give me your keys. En Bobby zei, geef me je sleutels. See, that's when the parking lot ministry started. En toen begon See, one man toen begon de parkeerbediening. Eén man. started another ministry, Die begon een andere bediening. but got us into nations. Maar die kreeg ons in naam. Somebody say the power of one. Iemand zegt de kracht van één. See, one man that's sharp in the parking lot. En zie je één persoon die daar was op de As you were parkeerplaats. standing out there, Terwijl hij daar buiten stond. greeting people in love Die groette mensen in liefde. can change the entire ministry. Die kan de hele bediening veranderen. David said, I'd rather be a doorkeeper. En David zei, ik ben liever een See, the doorkeeper is deurbewaarder. not at the door, but you was at the gate. Zie je, de deurbewaarder was aan de deur toen jij daar bij de poort was. And whoever's at the gate represents what's inside. En wie dan ook bij de Somebody deur say was, the power of one. die vertegenwoordigt wat daar binnen is. De You kracht might van think één. your job is insignificant, but the way my wife said that man is sharp out there. Je denkt dat jouw baan niet belangrijk is, maar The way mijn vrouw you zei, die man is greeted scherp. us when we came in. De manier hoe je ons groette toen we If you binnenkwamen. didn't feel raw, you should have felt raw when you got to the gate. Als je niet voelde, toen zou je het voelen toen je bij de poort kwam. See, if you're not used to getting a king's welcome, Als je niet gewend bent om in de konings aanwezigheid te zijn. maybe you don't know what it feels like to be a king. Velen van jullie voelen het niet hoe If you don't het get a voelt om koning queen's te zijn. welcome, Als je niet een koninklijk welkom of op een vrouwelijke manier de koninklijk dat welkom geeft, maybe you don't know what it feels like to be a queen. dan weet je het misschien niet hoe als But een you can't koningin say, te voelen. Maar je kan niet zeggen. you didn't get that welcome when you came Je here. kan niet zeggen je hebt die welkom niet gekregen toen je Give hier that kwam. man a hand of praise and Geef his die man wife. een welkom en zijn vrouw. Y'all didn't slip in here without a hug. En ontsnapt er niet You didn't slip in here without love. Je ontsnapt hier niet zonder een liefde. If God has called you to do it, Als God je geroepen heeft om dat te doen, why are we looking for somebody else to do it? waarom kijken we naar iemand anders om dat te doen? Listen, we need more thermostats instead of thermometers. Zie je, we hebben meer thermometers nodig. What is a thermostat? Een thermostaat nodig in plaats van een thermometer. See. A thermostat Een thermostaat and a thermometer are two different things. en thermometer zijn twee verschillende dingen. See, a thermometer, Een thermometer, maybe it's kind of like that little thing the doctor said. But open up your mouth. een thermostaat is een klein ding wat de dokter zegt. Open je mond en op je tong, stop je. And it gives you a temperature. En hij geeft je een temperatuur. But a thermostat Maar een thermostaat, controls the temperature. die beheerst de temperatuur. I need some folk that control the temperature. En ik heb ook mensen nodig die de temperatuur beheersen. See, you can't change nothing if you just taking the temperature. En je kan niks veranderen als je alleen maar de temperaturen I bent. need some folks to walk in, and when they walk in, they say, "Oh, you in charge." En ik heb wat mensen nodig die binnenwandelen. I need some Ze fathers zeggen, to oh, jij walk hebt back in beleiding. their house, and everything stops En when ik heb they ook walk in. vaders nodig die binnenlopen in het huis en alles stopt. Do you Met gekheid. know we couldn't talk when my father came in the house? Wist je dat we niet konden praten toen mijn vader in huis kwam? Here's the thing. Let me give you a military thing. Since we're talking about En war, hier is dat ding, sinds we over we're oorlog talking praten. about the champion. En we praten hier over kampioen. As a commander, my first command, Als een commandant, he had ik about was, 200 soldiers. hij had 200 soldaten. And when you come through the building, En wanneer je door het gebouw komt, like the man right there, we always went around the front gate. net als die man daar, die altijd aan de voordeur staat. When I come to the building, what do they do to the building? Wanneer ik naar de voordeur kwam, wat deden ze? They'll say, "At ease, Ze zullen zeggen, op je plaats. at ease." Op je plaats. That means everybody like this.
En dat betekent dat iedereen zo staat. And I walked straight through the building. En ik liep recht naar het gebouw. I remember my first command as a young lieutenant. En ik herinner mijn eerste commandant als een jonge luitenant. They called the building to at ease. En ze riepen het gebouw om op zijn plaats I te went gaan. into the building. En ik ging naar het gebouw. Went into my office. En ik ging naar mijn kantoor. And the first sergeant said, En de eerste if you don't say carry on, sergeant zegt, als je niet zegt, ga maar door. they're going to be standing like that all day.